Mijn maat kon niet gespeeld. Mijn ma. Ik doe ons maar al die broers en zusters zo geleerd spelen. Wat ons bij lijkt, omdat ons bij elkaar komen, die Afrikaanse stukken. Ons spelen bij je. En Afrikaans praat, dat ik een zij met een broer en twee kriers bij die is. Altijd Afrikaans praat als ons, als dat niet Spaanse mensen is niet. Maar ons altijd, in die huis praat ons altijd Afrikaans. Het niet onze vrienden geweest zijn, als bij elkaar gekomen, al bijna al laatste jaar met muziek gespeeld. Die mondvleetje, dat is voor gezet die bekvleetje. En die viool en die trapmuziek. Dat hebben we gespeeld in die accordeon. En die Constantine heeft ook gehad, dat hebben we ook gespeeld. Al die godfamilies geweest bij elkaar uit die plaats. Al die Afrikanen. Nou niet, nou maar 3, 4 plaatsen, die andere is niks meer niet. Ah, dank je.